lag ik naast de bar op de grond de sneeuwengel te doen. Punten gehaald. En dan heb ik mijn hele vitale leven verspild aan de crossfit. Ik weet wel dat je weggaat. Dat Zo ging het toch altijd. gevoel. Ik zweer het, ik heb tot nu toe ieder publiek wat ik voor me heb gehad razend enthousiast gemaakt voor de logica. De smaak van eeuwigheid. Dan Ja, stik jullie. je van verlangen. En goed, punten. Heel je baan Wat ik eens wil zeggen Weet is wel de dat je potentie. weggaat. Niet op die manier.